Goedenavond, het is zaterdag 22 juli en dit is een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ik heb heel veel dingen gedaan. Bramen plukken, wandelen en naar België gegaan. Ruim 30 Rotterdamse kinderen die een week lang bij Zeeuwse gezinnen hebben gelogeerd, zijn vandaag weer naar huis vertrokken. Je ging helemaal in je eentje naar Heikant om daar te logeren. Vond je dat niet een beetje spannend? Nee, deze is de tweede keer. Ik vond het niet meer spannend. Zat je in een leuk gezin deze week? Ja. Had je een leuke papa en mama? Ja. Wat was er leuk? Ja. De week is een initiatief van Stichting Humanitas en is voor kinderen die zelden of nooit op vakantie kunnen. Waarom hebben jullie je hiervoor opgegeven, Jean-Paul? Ja, we willen kinderen ook gewoon laten meedraaien in een gezin. En haar ook iets leren. En genieten van de natuur. En dan missen die kinderen heel veel, de vrijheid. Wat hebben jullie haar geleerd deze week? Onder andere knuffelen, aandacht en buiten zijn. Dat knuffelen gaat voor sommige kinderen nog net iets beter met een nieuw cadeau. Die is mooi. Dat heb je maar mooi gekregen, hè? Ja. En dan is het toch echt tijd om te vertrekken. Je hebt het dus heel erg naar je zin gehad. Heb je dan wel zin om nu weer naar huis te gaan? Ja. Ik heb mijn moeder wel gemist. En mijn zusjes. Dag liefie. Doei doei. Wat zijn jullie namen? Maria Magdalena. Maria Magdalena. Goes vierde vandaag Maria Magdalena Dag. Met exposities, een carillonconcert en er was een fotoshoot met twee dames die allebei Maria Magdalena heten. Ik ben naar mijn oma vernoemd, dat was de gewoonte. Die heb ik bij de doop gekregen van mijn vader en moeder. Hè. Wordt deze dag in heel Nederland gevierd of is Goes daarin bijzonder? Nou, volgens mij is het wel bijzonder in Goes. Maar ja, wij hebben natuurlijk ook 2 Maria Magdalena kerken en een Magdalenestraat. Maar mevrouw, mag ik vragen wat uw naam is? Maria Magdalena, En u heeft vorig jaar meegedaan. dat klopt helemaal. Alle afbeeldingen van Maria Magdalena, of het nou tweedimensionaal is of in beeld, bijna overal zie je een kan. Een kan gevuld met zalf, want zij heeft ook de voeten van Christus gezalfd. En die zalf maakte Maria Magdalena zelf van de nardusbloem. En op die manier wil ik eigenlijk de geschiedenis van heel lang geleden en van later leggen met de vrouwen van 2023 die Maria Magdalena heten. Een springkussen, kickboksen en voetballen. Het zijn enkele van de activiteiten van de zomerse buurdagen in de gemeente Vlissingen. Elke week wordt er iets georganiseerd in een andere wijk. Deze week was de eerste, vlakbij het centrum. Leuk, echt leuk. Wat vind je er leuk aan? Het springkussens, voetbal, alles. Superleuk. Wat vind je het leukste hier? Pannenkoek, omdat ik heel veel hou van voetballen. Wel leuk, ja, moet het vaker doen. Doel, jong en oud proberen samen te brengen. Nou, we vinden het heel erg belangrijk dat er een verbondenheid is in de buurten tussen buurtbewoners onderling. We vinden het belangrijk dat ze ons leren kennen, buurteams Vlissingen, want we zijn nieuw in Vlissingen. En we willen ook heel graag spreken met de inwoners om informatie op te halen. Wat leeft er in de buurten, waar hebben ze behoefte aan? En we willen inwoners een leuke dag bezorgen in de vakantie. De buurdagen worden georganiseerd door buurteams. Die teams bestaan sinds begin dit jaar. Ze helpen jong en oud met zorg en ondersteuning waar dat nodig is. De nadruk ligt op preventie, er vroeg bij zijn. Ja, preventie is ontzettend belangrijk, zodat je zaken vroegtijdig kan signaleren. En zodat je samen met inwoners kan zoeken naar een oplossing. En dan hoeft het niet te verergeren. Dus dat is het belangrijkste voor buurteams. Vlissingen is de eerste gemeente in Zeeland die met de teams werkt. Het volledige zomerprogramma staat op www.buurteamsvlissingen.nl. Regionale helden, maar ook internationale toppers gisteravond op de atletiekbaan van AV56 in Goes. Daar stond de 6e editie van Goes on Track op het programma. Dat is de volgende sessie. Ja, we zijn toch wederom in geslaagd om een aantal nationale, internationale topatleten naar Goes te trekken. En tegelijkertijd zijn er ook weer heel veel gewoon Zeeuwse hardlopers die aan de 3000 meter mee komen doen. Dus het is een bonte mix van allerlei soorten atleten. Goes on Track is nog de enige baanwedstrijd van topniveau in onze provincie.
Ja, ik denk dat het komt dat er heel veel werk in gaat zitten om dit te organiseren. Je hebt natuurlijk je sponsoren waar je achteraan moet. 2, om atleten naar Zeeland te halen is ook gewoon heel moeilijk. Dus toch, voor veel atleten is het een beetje een uithoek. Maar een week voor het Nederlands kampioenschap is Goes on Track een goede laatste test voor veel atleten. Deze Damien Velter zet bij het verspringen een nieuw baanrecord neer in Goes. Er zijn ook local heroes. Tim van der Broeke uit Vlissingen maakt zijn rentree na een zware Achillespeesblessure. Ik heb echt wel weer zin om te knallen, wel weer zin om goed te trainen en goede wedstrijden te lopen. En nu wil ik eens kijken waar ik er dan echt voor sta. En dat doen we vanavond hier zo in Goes met een 3 kilometer. Dus ik ben heel benieuwd. Op dat onderdeel gaat de winst naar voormalig WK-deelnemer Tim van der Velde. De Belg is zo'n 15 seconden sneller dan Van der Broeke, die wel knap tweede wordt bij zijn rentree. Vanmorgen begon de dag met wat sluierbewolking en al snel ontstonden er ook stapelwolken. De zon kon zich af en toe goed laten zien en uiteindelijk is de 21 graden in Zeeuws-Vlaanderen ook gehaald. Maar in de loop van de dag werd op nadering van een Atlantische storing de bewolking vanuit het westen steeds dikker en viel er af en toe ook wat lichte regen. Vanavond loopt er een regenzone de provincie binnen. Het kwik daalt hierbij naar 15 graden. Ook morgen blijft het bewolkt en valt er af en toe wat lichte regen. De wind is morgen vrij krachtig tot langs de kust krachtig, met een kans op zelfs 7 Beaufort. Windstoten die zijn mogelijk tot 65 à 70 km per uur. Morgen in de loop van de middag vanuit het westen opklaringen. Dan de vooruitzichten. Maandag, het is wisselvallig, met af en toe een bui en kans op een klap onweer. Dinsdag en woensdag is het wederom wisselvallig, met lokaal een regenbui. De temperaturen zijn met 19 tot 20 graden maar matig voor de tijd van het jaar. En als ik verder kijk in de weerkaarten, zie ik voorlopig nog geen zomer. Fijne dag! Tot zover het nieuws en het korte weerbericht. Zometeen ons weekoverzicht. Zeeland is zich deze week helemaal wild geschrokken dat het stroomnet vol is, waardoor startende bedrijven en bedrijven met uitbreidingsplannen op een wachtlijst moeten. Dat zometeen in Zeeland de Week.